Alumno na den examen class e periodo aqui um período sumamente importante para pero também um período de hope stress. E misa é sei. Pessoas que não conhecem, a mim é Frau Haley, um coach para jovem, e para ajudar-me a entrevistar vários docentes, fazendo duas perguntas. Pergunta número 1. Que é consejo que não por do nabo para por preparar den período aqui mais melhor que possível? E pergunta número 2. Que a falta que o aluno não sa cometer den examen para abo aluno não cometer. Ja, dus wat ze eigenlijk best kunnen doen is, iedereen gebruikt hier de methode van LWAO en dat zijn eigenlijk in totaal 6 of 7 boekjes, afhankelijk of je op HAVO of VWO zit. Dus dat is eigenlijk heel veel als je dat nu nog zou moeten doen. Dus de tijd om echt in de boekjes te leren, helemaal is voor mij een beetje voorbij. Dat zou je ondertussen al gedaan moeten hebben. Dus wat ik zou zeggen is, of wat ik ook aan mijn leerlingen allemaal zeg, is maak zoveel mogelijk oude centrale examens. Probeer 3 of 4 oude centrale examens helemaal te doen. En dan kan je ook kijken van hoe lang het duurt, waar je moeilijkheden mee hebt enzovoort. En dan de onderwerpen die je daar dan in tegenkomt, die je niet zo goed begrijpt, die zou ik dan specifiek terug gaan opzoeken in jouw methode, waar dat die dus in staat, in het betreffende boekje. Of bijvoorbeeld als je dat boekje hebt samengevat, is ook heel handig. Dat is een boekje dat in Nederland wordt gemaakt, waarin eigenlijk van de boeken die wij gebruiken een samenvatting is gemaakt. Ja? En hoe je dan specifiek terug moet gaan opzoeken, is je hebt achteraan elk boekje heb je eigenlijk een soort woordenlijst met de pagina erbij waarop staat van kijk, dit wordt uitgelegd hier. Dus stel bijvoorbeeld je had een vraag over arbeidsproductiviteit die je moeilijk vond en je wist eigenlijk niet meer goed wat het was. Ga dan gewoon opzoeken bij arbeidsproductiviteit en dan op die pagina gaan kijken. Ja? Een andere tip die ik zou kunnen geven is als je toch graag even alle boekjes nog doorneemt, doe het dan op de volgende manier. Op het einde van elk hoofdstuk heb jij 2 onderdeeltjes die heet wat moet je kunnen, wat moet je kennen. En daar staat dan eigenlijk in een 10-tal zinnen bij elk onderdeeltje wat de hoofdpunten zijn van dat hoofdstuk. Dus bijvoorbeeld in dat dingetje van arbeidsproductiviteit staat dan nog, je moet arbeidsproductiviteit kennen, loonkost per product, etcetera, etcetera. Dus als jij dan op die pagina's gaat en je gaat even al die woorden doornemen, probeer dan eens zelf een definitie te schrijven of een formule te schrijven van dit. En je ziet dat woord arbeidsproductiviteit moet ik kennen. Probeer eens een definitie te geven van arbeidsproductiviteit en een formule die daarbij hoort bijvoorbeeld. Ja, dus op die manier kan je eigenlijk checken of jij al de belangrijkste punten hebt. Want alles wat staat in die wat moet je kennen, wat moet je kunnen op het einde van elk hoofdstuk, is eigenlijk het belangrijkste van dat hoofdstuk. Dus dat is eigenlijk ook een soort korte samenvatting als je het zo zou willen noemen. De meest gemaakte fouten tijdens de examens economie en bedrijfseconomie zijn eigenlijk makkelijk te vermijden. Zeker de eerste. En de eerste is gewoon geen antwoorden invullen bij bepaalde vragen. Als jij het niet weet, probeer dan iets in te vullen. Sommige mensen die vullen zelfs bij een meerkeuzevraag geen antwoord in. Kijk, dat is natuurlijk niet slim. Je kan altijd gokken en je weet niet of het A, B, C of D is. Gok dan, oké, D of C, whatever. Wat je wil, maar vul iets in. Verder ook met bepaalde sommen is probeer dan tenminste iets op te schrijven. Misschien is het niet juist, maar misschien heb je 1 van de 2 stappen juist. Of misschien heb je een aantal dingen benoemd die belangrijk zijn. Waardoor je toch nog de helft van de punten kan krijgen misschien. Ja. Dus een antwoord blanco laten is vaak niet slim. Of nooit slim eigenlijk. De tweede tip waar mensen veel fouten tegen maken is dat ze door te snel zijn met dingen in hun rekenmachine ingeven of dingen overnemen op een blaadje, dat ze vaak bijvoorbeeld een 0 vergeten. Dus de uitkomst is 500.000, maar ze schrijven 50.000 per ongeluk. Ja? Of het is
30 maal 5 is normaal 150, maar ze doen 30 maal 5 en ze hebben per ongeluk op een rekenmachine een 6 ingeduwd en ze komen op 180, ze schrijven 180 en dat is dan hun antwoord. Ja? Dus dit zijn veelgemaakte fouten die je eigenlijk heel makkelijk kan vermijden door eigenlijk gewoon te dubbelchecken. Ja? Probeer, je hebt normaal gezien de tijd, je hebt 3 uur tot 3,5 uur de tijd, 3 uur is het volgens mij, heb je de tijd om alles na te kijken. Je hebt 30 sommen in totaal ongeveer, 30 tot 32 is het meestal. Dus je hebt echt de tijd om gewoon elke som even opnieuw te bekijken. Dus probeer dat ook te doen, want zo haal je er vaak simpele fouten nog uit. Dan wat ook belangrijk is vaak staat er bijvoorbeeld, gaat de loonkost hierdoor verhogen of verlagen en licht je antwoord toe. En leg uit. Wat sommige mensen doen is, ze schrijven gewoon verhogen en dat is dan een antwoord. Op het centraal examen krijg je dan 0 punten. Ja? Het is zo van, je moet het juiste antwoord geven, dus verhogen of verlagen bijvoorbeeld, en de uitleg erbij. Zonder uitleg sowieso 0. Dat is eigenlijk de regel, dat is heel streng, maar dat is belangrijk, want veel leerlingen vergeten dat toch. En dan, ook al heb je misschien verhogen juist, je krijgt daar geen punten voor. Ja? Dus wanneer ze vragen verhogen of verlagen, minder of meer, positief of negatief effect, altijd wanneer er gevraagd wordt, licht je antwoord toe, licht het antwoord toe, want is het niet, dan heb je sowieso al een puntenverlies. Ja? Verder ook, wanneer je bijvoorbeeld een bijlage hebt, waar je dan moet invullen, probeer die bijlage eerst met potlood te doen. Ook als het een grafiek is, probeer het eerst te tekenen met potlood. Als je weet dat het juist is, dan kan je gewoon met pen, kan je dan opnieuw doen, zodat het permanent is. Want natuurlijk potlood mag je niet inleveren, dat wordt niet meegeteld. Maar sommige mensen die doen alles met de pen en dan is het fout en krabben ze erover, doen ze nog een keer, etc. Dat is niet heel handig. En dan een tip voor mij als docent en voor andere docenten, wat het ook veel makkelijker en overzichtelijker maakt, waardoor we geen punten vergeten te geven, is probeer de sommen ook in volgorde te maken. Sommige leerlingen gaan van som 1 naar 2, naar 22, naar 17, naar 4, naar... Dat is gewoon heel moeilijk en dan maakt de kans reëel dat bijvoorbeeld de docent een bepaalde som niet heeft zien staan of ja, denkt dat je die niet hebt gemaakt of zo. Dus zorg daarvoor dat je ze op volgorde doet, tenminste per opgave. Ja, dus bijvoorbeeld, misschien weet je opgave 1 niet, begin dan gewoon met opgave 2 wel op volgorde te doen. Ja, en als je een antwoord niet weet, laat het dan gewoon voorlopig even open en dan achteraf ga je dan terug om een antwoord te verzinnen. Ik denk dat dat belangrijke tips zijn. Vergeet je rekenmachine niet, ja, want zonder rekenmachine gaat het nooit lukken. En het mag ook geen grafische rekenmachine zijn, dus neem een gewone rekenmachine mee. Voor de zekerheid zou ik ook zeggen, neem er een tweede mee. Ja, want als die ene dan toevallig op het allerslechtste moment zonder batterij komt te zitten, dan heb je tenminste een backup, want de scholen mogen eigenlijk geen rekenmachines uitlenen of ook niet van andere leerlingen geven aan jou. Dus dat is ook een belangrijk punt. En ja, ik denk dat dat wel de belangrijkste zijn. Dus vergeet niet in te vullen. Ja, altijd een antwoord. Kijk of je een antwoord moet toelichten. Doe dat dan altijd. Vergeet dat niet. En ook bij je antwoord, zorg ervoor, dat is nog een belangrijke, is zorg ervoor dat je altijd bepaalde belangrijke steekwoorden zegt. Ja? Bijvoorbeeld, soms is het echt belangrijk dat jij bijvoorbeeld de woorden werkloosheidscijfer of zo zegt. Ja? En wees ook specifiek. Sommige leerlingen die antwoorden bijvoorbeeld, oh ja, dit is wanneer een land iets doet. Maar het moet specifiek zijn van wanneer een ander land iets doet. Of wanneer ons land iets doet. Ja? En wanneer je gewoon zegt wanneer een land iets doet, dan weet ik niet of je ons land bedoelt of een ander land, het buitenland. En aangezien dat niet duidelijk is, is het antwoord fout. Ja?
Dus ook belangrijk om specifiek te zijn.